Welkom bij het Glimmerama Journaal. Ja. Wij bij Glamorama hebben hem al eerder aangekondigd als de nieuwe Roy Donders. En zoals dat altijd gaat, als wij iemand promoten, dan duurt het niet lang voordat je wordt uitgenodigd bij Carlo en Irene. Dat gebeurde dus ook met Giel Harten, de gay sauna stylist. Alleen lijkt het erop dat het showbiz avontuur van Giel geen lang leven beschoren zal zijn. Want Giel ging meteen keihard tekeer tegen Carlo. Ja, zo werkt het natuurlijk niet, hè. Naar beneden trappen en naar boven likken. Niet andersom, hè. Wat heb je nou? Maar Giel, ik vind het lullig. Hebben jullie nou nog nooit iets aan je gezicht gedaan? Nou. Nee. Liposuctie, borstvergroting? Niet. We hebben niet gedaan. Nee. Maar hoe oud ben je, Giel? Oh, dat is een precaire vraag. Nee, ik ben 25. Maar als je 25 bent, Giel, dan ga je toch niet zo van botox? Nou, weet je wat het is? Ik heb me daarin verdiept. En ik heb daar met diverse artsen over gesproken. Wat ik eigenlijk doe, is het verouderingsproces uitstellen. Door middel dat je jong bent en dus al begint vroegtijdig met botox. Je bent 25! Ja, maar dat betekent dat ik later niet zulke groeven in mijn kop krijg als jij. Zo, goedemorgen! Ja. Succes met je verdere carrière. We hadden het eerder vanochtend al over de bijna vliegtuigramp die een accu van RTL had veroorzaakt. En de laconieke houding van de presentatoren Martijn Krabbe en Herman den Blijker. Nu zijn er ook bewegende beelden opgedoken. Daar wordt onze mening alleen maar bevestigd. Kijk, Herman. Stelt even zijn koffertje veilig. En voor de rest doet hij helemaal niks. Zo zijn die mensen dus op tv, hè? Egoïsten. Victoria, als jij een step wil, dan moet je die gewoon kopen. Ja, en we gaan er vandaag uit met een lekker zomers clipje van Wout en Ebe. Ze zingen over Ibiza en over pina coladas en zo. En dan maakt het verder niet uit dat die clip gewoon in Nederland opgenomen is. Gaat om het gevoel. Bedankt voor het kijken en tot morgen. Ibiza, een pina colada, een terrasje, we kijken samen naar de horizon. Op Ibiza, een pina colada, lekker zonnen en zwemmen in de Mediterranee.